De nieuwe Zuid-Ierroute van Boorten is vretemidje officieel iepenen. Met een symbolische trossen los iepenen bestuurders van de gemeente, provincie en het waterschip de vaarroute. Ik denk dat het een hele grote boppenslag is, want dit is natuurlijk wel een regio waar weinig aandacht voor weer. Maar door dit soort projecten komt het echt goed naar voren en ik heb ik zien van hoe mooi gebied het is om van te genieten hier. Dus het is zeker voor de leefbaarheid binnen het prachtige projecten. We hebben dit zo betocht. Wij wonen net in een plek waar heel veel massa om mensen komen. We willen dat mensen het gebied gaan ontdekken, dat het verspreidt door het gebied. Want dat past hier heel goed, maar dat betekent wel een logistieke uitdaging. Ja. Om die logistieke uitdaging mogelijk te maken en dit weekend zo volle mogelijk in het teken van de beziekers te litten, had de projectgroep heel wat mensen in touw. Wat ik heel belangrijk vind is, wij hebben 50 vrijwilligers die dus helpen dit weekend. En iedereen moet zelf even de kop erbij houden. En dan komt het altijd goed. Dan kan er eigenlijk niks misgaan. En tuurlijk, je moet dus een beetje langer wachten. Maar zie in hoe mooi gebied als je best. Doe kerst je draaien waar een 4 zijn. Nou, dat is toch prachtig. Sneun en snij kan dus Elsen een genietje van de Zuid-Ier tussen Dokkum en Oostmahorn. Het hele project had zo'n 34 miljoen euro kosten, maar wat de regio er uiteindelijk van waarom krijgt, is een prachtige ecologische belemmingsroute via en bij het water. Kom hier eens even, vaar hier even, fiets hier even en kuier hier even en dan kun je echt zien hoe mooi het hier is.